Nu komt het, hij van gelukkig. Hij heeft hem wel vast op een manier zodat het er niet uit kunnen voeren. Dat betekent dat deze stok aan de achterkant eigenlijk iets meer naar voren mag krijgen. Zou je die verder naar achteren vast hebben, wordt het anders lastiger te doen. Ja? Oké, wat we dan doen is, nadat we uitgestapt zijn, is het rechts. Daar moet het uit. Pak ze nog van. Met links doe ik eigenlijk precies hetzelfde, maar ik kan aan de onderkant zijn vingers vast. En dan maak ik gebruik van een kleine stukje wat hier nog uitsteekt. Terwijl ik zijn handen vasthoud, kijk. En dan kan ik even een opvang maken wat ik wil. Waar je nu op moet letten, is dat het een korte draaitechniek is, dus steek, je stapt eruit, vang hem op, dat is voor heel erg lastig. Ja? Deze hieronder. Ja? Deze ga ik draaien, niet helemaal omhoog hier. Dat gaat niet. Zie je, dan ben ik ook weer over. Nee, ik doe hem omhoog, maar eigenlijk draai ik hem gelijk hier. Die stok in het verlengde naar beneden, op zijn onderarm. Kijk, ik duw hem hier naar beneden. Pas hiermee op, het is een hele pijnlijke techniek, want het ziet er niet uit, ik hou er van helemaal mee. Maar ik hou zijn vingers vast. Dus dat is heel vervelend voor. Kijk, ik hou hem daar vast. Het hoeft helemaal niet sterk voor te zijn. Als je minder sterk bent, kun je op die vingers, want het gaat zijn van deze beweging. En dan even, zie je? Dat is het.